en welkom bij Erpskwerps Echt. Dit is een bijzondere aflevering van onze wekelijkse uitzending. Elke week posten wij een video van ongeveer een kwartier voor mensen van dichtbij en veraf. Daarnaast komen we elke donderdag samen bij iemand thuis in Erpskwerps. In deze uitzending vertellen we je hoe het ertoe gaat tijdens zo'n samenkomst op de donderdagavond, in de hoop dat je overweegt om een keer te komen kijken. Tijdens die samenkomsten praten we over de Bijbel aan de hand van een ontdekkingsstudie. De volgende animatie door Johan, Nora, Roy en Christina legt uit hoe die ontdekkingsstudie eruit ziet. Bij onze ontdekkingsstudie bekijken we de Bijbel met nieuwe ogen. We willen dat iedereen de kans heeft om voor zichzelf dingen te zien en die inzichten met de anderen in de groep te delen. Je hebt geen ervaring nodig en niemand mag de expert zijn. We houden dingen ook licht. Het is een gemeenschappelijke ontdekkingstocht, niet een lezing of debat. We beginnen door samen een passage in de Bijbel te lezen. Dan, en dit neemt wat inspanning, vragen we iedereen om de tekst even weg te leggen en proberen we in onze eigen woorden na te vertellen wat we net hebben gelezen. Dan vergelijken we wat we dachten dat we lazen met wat er staat. Dat kan soms wel een verrassing zijn. Dan stellen we onze eerste vraag. Wat leren we uit deze passage over God? Stel je voor dat dit het enige Bijbelgedeelte was dat we hadden. Wat zouden we dan over God kunnen weten aan de hand van deze tekst? Vervolgens stellen we onze tweede vraag. Wat leren we uit deze passage over de mensen? Vaak gaan door de inzichten over onszelf onze ogen open en komen we tot een nieuw besef over onszelf. De vraag waarmee we eindigen is: wat kan ik uit deze passage meenemen? Anders gezegd, wat van hetgeen we hebben gelezen wil ik toepassen in mijn eigen leven? Bij de volgende samenkomst is er een kans om te vertellen wat er die week is gebeurd dat daarbij aansloot. De Bijbel is meer dan 2000 jaar oud en is een bibliotheek van 66 boeken. Het is ook een dik boek. Als je 3 hoofdstukken per dag leest, neemt het een heel jaar om de hele Bijbel door te lezen. Een ontdekkingsstudie is een leuke manier om gemeenschappelijk inzichten op te doen voor vandaag over wat God lang geleden heeft bekendgemaakt. Wij vinden het verfrissend en leuk. We nodigen je uit om het een keer samen met ons mee te maken. Dankjewel Johan, Nora, Roy en Christina. Nadat we als groep de Bijbel hebben gelezen en besproken op de manier die je in die animatie hebt gezien, nemen we gewoonlijk de tijd om met elkaar en voor elkaar te bidden. Om je een idee te geven van hoe dat gaat, gaan we nu luisteren naar een gebed van Rita. Voel je vrij om mee te bidden of anders rustig naar haar woorden te luisteren en intussen te genieten van de beelden van de natuur die hier in de omgeving zijn opgenomen door Christina in de loop van de maanden dat we onze video's hebben gepost. Jezus, na uw verrijzenis kwamen zij die in u geloofden samen, wetend dat u beloofd had in hun midden te zijn. Zij kwamen bij elkaar thuis om te bidden en om het brood te breken, ter herinnering aan uw kruisdood en verrijzenis. Ze prezen u en werden door iedereen gewaardeerd voor wat ze deden, hoe ze zich gedroegen en wat ze zeiden. Ze vonden het fijn om samen te zijn, open met elkaar te kunnen spreken, na te denken over de woorden die u hen naliet en elkaar te ondersteunen. Met groot enthousiasme hielpen ze wie in nood was. En de groep mensen die in u geloofden, nam in aantal toe. Heer, mogen ook vandaag in onze omgeving meer mensen op een fijne, ongedwongen wijze de weg vinden naar u en naar elkaar. Mogen ze zo deel uitmaken van een gezonde, bloeiende kerkgemeenschap. Dankjewel Rita en Christina. Nu weet je hoe het er bij ons aan toe gaat op de donderdagavond wanneer we als groep samenkomen. Maar waarom is dat zo belangrijk? En waarom willen we graag dat als je nog niet hoort bij een kerkgemeenschap of huiskring,
waar je samen met anderen je geloof in Jezus Christus kunt beleven en verdiepen, dat je dan zo'n kring of kerk vindt en je erbij aansluit? Dat gaan we nu horen van Chris. Als God overal is, waarom zou ik dan naar een kerk gaan? Ik kan hem thuis toch ook aanspreken. En onderwijs vind ik op het internet, op het moment dat het mij past. En ik kan ook online kerkdiensten volgen. Ja, hopelijk doe je dat allemaal. Maar Jezus' woorden, waar 2 of 3 in mijn naam bijeen zijn, daar ben ik in het midden, illustreren dat hij op een bijzondere wijze aanwezig is bij mensen die omwille van hem ook fysiek samenkomen. De eenstemmigheid in zo'n samenzijn doet het gebed luider klinken. En Jezus' aanwezigheid maakt de kans dat je door zijn geest wordt aangesproken groter. Maar eigenlijk was het uitgangspunt te ik-gericht. Want dat klinkt als een consument die bediend wil worden. Wanneer we beseffen wie God is, dan draaien we de rollen om en vragen we ons af hoe we hem en ook de anderen kunnen dienen. En dat doe je niet alleen online. De Bijbel vergelijkt de kerk met een gebouw dat Jezus opricht. En elke christen is een steen. Samen vormen we een lichaam en elk lichaamsdeel heeft een unieke rol. De vraag, wat heb ik eraan, blijft zinvol. Maar net zo belangrijk is de vaststelling dat ik anderen moet helpen met de talenten die ik heb. Likes en smileys vervangen geen persoonlijke contacten en materiële steun. We moeten ons dienend opstellen en waar nodig onze comfortzone verlaten. Want anderen hebben ons nodig en we hebben anderen nodig om christen te zijn. Volmaaktheid zal je in die kerk niet vinden. Dat lichaam is niet altijd zoals we het liefst zouden willen. Maar het is wel wat wij het meest nodig hebben om als gelovig mens te groeien. Dankjewel Chris. De samenkomsten op donderdagavond vinden plaats bij iemand thuis van 7 uur tot 8:30. Als je geïnteresseerd bent kun je ons contacteren via WhatsApp op 0474 398867 of op contact@erpskwerpsecht.org, zodat we je het adres van deze week kunnen geven. Verder zijn onze video's te vinden op YouTube en op Facebook onder de naam Erpskwerpsecht, als je ze nog niet had gevonden. Hopelijk tot gauw. Dag!